Een hele goede morgen. Welkom op de stamboekkeuring hier in Wergeer. Ik keur vandaag met mijn collega's Ellen van Gastel en Popke van der Meulen. En we hebben weer een heel team gereed om alles in goede banen te leiden. Rijn Hettinga, Pieter Landheer, de ringmeesters. Jan Wietse de Boer, de chipploeg. Adriaan Meindersma, die ik vaker zie. Oh nee, dat zal ik niet zeggen. En Johanna Faber, die de foto's doet. En natuurlijk het kantoor. We zijn begonnen met de hengsten in 1 baan. Catalogus nummer 3 is een 4-jarige veulenboekhengst. Is een hengst als die voor je staat met heel veel rasuitstraling. Een fraai hoofd, veel behang, verticale halsstand en een hele sierlijke belijning. Een hengst die ook zeer correct gebouwd is met een opwaartse romprichting, sterke bovenlijn, hoogbenig. Heeft voldoende kwaliteit beenwerk. De voorbeenstand kan wat correcter. De stap is wat afgepast, maar wel actief. In draf toont de hengst veel vermogen met veel souplesse, veel een krachtig achterbeengebruik. Zet het voorbeen heel mooi weg. Deze hengst wordt vandaag sterverklaard.
Dan hierbij de uitslag van catalogus nummer 1. Een 6-jarige veulenboekhengst. Is een hengst met een heel royaal front, die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Wel een verticale hals, die iets zwaar is, veel behang. Een hengst die een goede romprichting heeft, een royale schoft-schouderpartij. Zou een fractie sterker mogen op de lendenen en het kruis zou iets meer lengte mogen hebben en iets minder hellend mogen zijn. Beenwerk, ja, daar zouden we toch graag met name in de rechtersprong meer kwaliteit willen zien. De stap is kwetsbaar. In draf toont hij veel vermogen. Heeft hij een mooi gebruik van het voorbeen, is hij opwaarts. De hengst wordt vandaag geen ster, daarvoor zou het beenwerk toereikender moeten zijn.
Dan de uitslag van catalogus nummer 2. 5-jarige Veulenboekhengst. Langgelijnde, royaal ontwikkelde hengst. Hengst wederom met veel rasuitstraling, veel behang, mooie lange voorpluk. Een sprekend hoofd. Een hals die voldoende verticaal gesteld is. Royale schouderpartij. Hengst zou iets geslotener in de bovenbouw mogen zijn en doet iets gerekt aan. Beenwerk is grof, heeft voldoende kwaliteit. Is iets week gekoot. Zou wat langere koten mogen hebben. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf heeft de hengst veel zweefmoment. Heeft veel vermogen, krachtig achterbeengebruik. Deze hengst wordt vandaag ster verklaard.
De uitslag van catalogus nummer 7 is een hengst die naar voren gebouwd is en iets beknopt aandoet. Hengst heeft een voldoende sprekend hoofd. De hals is erg zwaar en ook de hoofd-halsverbinding is erg zwaar. De bovenlijn is voldoende. De romprichting zou wat opwaarts mogen zijn. Ook zouden we het kruis graag wat minder hellend zien. Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen uitstralen. De stap is goed. Voldoende tact en ruimte. In draf zouden we graag zien dat de hengst meer gedragenheid ontwikkelt en meer tot oprichting komt. De hengst wordt vandaag geen ster.
de uitslag van catalogus nummer 4. Is een hengst die in totaliteit wat ruimer gelijnd mag zijn. Ook de hengst heeft voldoende rasuitstraling, zou iets lichter in de hoofd-halsverbinding en in de hals mogen zijn. Wel voldoende behang. Als we naar de bouw kijken, zouden we graag wat meer voorbeenlengte zien en wat opwaartsere lichaamsbouw. De rug is een fractie gezonken, maar de hengst heeft een hele brede aangesloten lendenpartij. Kruisligging is voldoende. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit en is voldoende correct qua standen. Hengst waardeert zich op in beweging. Hengst stapt eigenlijk uit het boekje met veel lichaamsgebruik, met veel ruimte en een goede tak erin. In draf heeft de hengst ook souplesse, ruimte. Zou voor het mooie nog iets een opwaartsere lichaamshouding mogen laten zien. Maar in totaliteit wordt deze hengst met name vanwege zijn goede beweging ster verklaard.
Hierbij de uitslag van catalogus nummer 5. Een 3-jarige veulenboekhengst. Zou iets royaler in de rasuitstraling mogen zijn. Iets meer lengte in de hals mogen hebben. Het is een sterk gebouwd paard. Lang gelijnd, hoogbenig. Sterke lendenpartij. Goede kruisligging. Paard heeft correct beenwerk. En stapt met veel vlijt. Ruim en takmatig. In draf toont hij veel zweefmoment. Een mooi gebruik van het voorbeen. Zou erbij iets meer ruggebruik mogen tonen en nog iets meer oprichting. In totaliteit wordt deze hengst vandaag ster verklaard.
We zijn verder gegaan met de opnamerubriek 4 jaar en ouder. Catalogus nummer 11 is een merrie met een sprekend hoofd. Merrie met een hals die wat verticaal gesteld mogen zijn. In totaliteit doet de merrie iets beknopt aan. De romprichting zou wat opwaarts mogen zijn. Wel een goede bovenlijn. Het kruis heeft lengte, maar is vrij hellend. Beenwerk heeft een goede kwaliteit. De voorbeenstand zou correct mogen en dat zien we ook terug in de bewegingsafloop. Merrie heeft wel voldoende grote hoeven. In de stap mist de merrie tact. En ook in draf zou ze meer regelmaat en meer balans mogen tonen. Helaas kunnen we de merrie vandaag niet opnemen.
In deze rubriek 4 paarden terug voor primering. We beginnen bij catalogus nummer 13. Is een iets beknopt aandoende merrie met voldoende rasuitstraling. Zou in de bouw wat geslotener mogen zijn in de middenhand. Doet wat driedelig aan.
Ook de romprichting mag wat opwaartser. En het kruis is lang, maar erg hellend. Mary beschikt over droog beenwerk. Het achterbeen is sabelbenig gesteld. En de voorbeenstand zou correcter mogen, rechtsvoor. De stap is voldoende ruim. De draf heeft een krachtig achterbeen, is voldoende ruim, voldoende zweefmoment. Zou daarbij iets meer ruggebruik mogen tonen. Mary wordt vandaag opgenomen, met name vanwege haar beweging met een 3e premie. Dan gaan we verder met catalogus nummer 14. Is een langgelijnde merrie die rijker in de rasuitstraling mag zijn. Iets meer behang mag hebben. De halsvorm of de halsstand zou iets verticaler mogen. Een correct gebouwde merrie met een goede sterke bovenlijn. Merrie die beschikt over fijn en hard beenwerk. Die stapt actief met veel ruimte en tact. In de draf heeft ze voldoende zweefmoment, heeft ze wel veel tempo nodig en zou ze wat meer tot oprichting mogen komen. In totaliteit wordt deze merrie opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. Catalogus nummer 10 is ook een langgelijnde merrie die wat meer rasuitstraling mag hebben. Het hoofd is lang. De hoofd-halsverbinding zou wat lichter mogen en de hals zou ook wat meer lengte mogen hebben en wat meer bespiering over de bovenlijn. Het is een merrie die royaal ontwikkeld is met een sterke bovenlijn, goede kruisligging. Het voorbeen is een fractie hol, het achterbeen is een fractie sabelbenig. De kwaliteit van het beenwerk is goed. De stap is ruim en taktmatig, zet het voorbeen goed weg. In draf toont ze voldoende buiging in het achterbeen en blijft ze daarbij iets strak in het bovenlijn. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie. En dan op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 12. Een merrie die bij het rondstappen al opviel door haar sierlijke belijning. Veel rasuitstraling, veel behang, edel hoofd, fraaie halsvorm. Merrie die ook correct gebouwd is met een voldoende sterke bovenlijn. En merrie heeft voldoende droog beenwerk. Is iets stijl gecoat. De stap is kordaat, taktmatig. In draf heeft ze een goed gebruik van het achterbeen. Heeft ze balans in de wendingen. Toont ze veel ruimte. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 1e premie. Gefeliciteerd.
We zijn aanbeland bij de laatste rubriek hier van de stamboekkeuring. De 3-jarige merries voor stamboekopname. Catalogus nummer 19 is een merrie die meer expressie in het hoofd mag hebben. Die ook een wat fraaiere halsvorm mag hebben. Dus wat rijker in de rassenstraling mag zijn. Ze is lang gelijnd. Ze heeft een voldoende sterke bovenlijn. In het geheel zou de romprichting wat opwaarts mogen. Merrie beschikt over een goede kruisligging. Droog beenwerk. De stap mag meer gelijkheid in passen laten zien. En in de draf heeft de merrie een hoog ritme. Wel een voldoende techniek, maar zou daarbij meer tot dragen mogen komen. Ze wordt vandaag opgenomen in het stamboek.
Catalogus nummer 21 is een merrie met veel statuur, met een hele fraaie voorhand, edelhoofd, een hele verticale halsrichting. Kortom, veel rasuitstraling. Het is een hoogbenige, langgelijnde merrie die gesloten mag in de bovenbouw. Beenwerk, ja, dat is het beperkende punt bij dit paard. De bouw van de rechter spronggewricht is niet correct en de linkersprong is foos. De merrie stapt ruim en takmatig. In draf toont ze veel vermogen, goed krachtig achterbeengebruik. Maar vanwege het beenwerk kunnen we de merrie vandaag niet opnemen.
In de rubriek driejarigen 4 paarden gekeurd. Catalogus nummer 19 is opgenomen in het stamboek en catalogus nummer 21 konden we helaas niet opnemen. Voor ons opgesteld staat catalogus nummer 22. Is een jeugdige evenredig gebouwde merrie die iets rijker in de rasuitstraling mag zijn. Meer neklengte voornamelijk en ook een wat langere hals. In de bouw heeft ze een goede bovenlijn. De romprichting mag wat opwaartser zijn. Merrie die beschikt over droog beenwerk en correct gesteld beenwerk. De stap is actief. Zou iets meer ruimte, meer lengte in de passen mogen tonen, wel takmatig. De draf heeft voldoende techniek, maar ze heeft hierbij veel tempo nodig en zou meer ruggebruik mogen tonen. Blijft in een hoog ritme draven. Merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Op kop geplaatst in deze rubriek catalogus nummer 23. Dat is een grootramige, royaal ontwikkelde merrie die iets fraaier in het hoofd mag zijn. Ook deze merrie mag meer neklengte hebben, waardoor de halsvorm wat fraaier wordt. Het is een correct gebouwde merrie met een sterke bovenlijn, goede kruisligging. De schouder is lang, maar een fractie steil. Merrie beschikt over droog beenwerk. Het voorbeen is een fractie hol gesteld en de hoeven kunnen wat royaler. De stap is ruim en takmatig. In draf waardeert de merrie zich enorm op. Ze stroomt veel schakelend vermogen, veel ruimte, legt het voorbeen mooi uit, heeft een krachtig achterbeengebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een 2e premie.